Hello, hello. Ik heb beginnen bij jou. Zo uit bij jou. Dan heb ik een paar lekker vandaag vakantie. Nou, met vandaag met dinsdag met us. Begin. Ik heb een lekker mooi plan vandaag. Dan, ik heb een huis bij zo. Ik heb een naar zitten. Dan ik ga hier met mijn kamer vandaag. Begin. Wat we morgen doen, nest doen. Was je bij jou? Oké, zo. Dan ik even bezig. Vandaag een lichte ster. We kijken keer naar een plek. Dan, wat moet zo rijden? Nou, zo. Ik mag mijn bank nemen met mijn piano. Dan ik mag even auto bezig, even dank. Ja, zo. Daar wordt de oven. Daar wordt de hoenderkant zo. Zie? Dan gaan we alles. Dan gaat de oude toon. Dan beginnen we bij hoeders zo. Ja. Die mooie meisje nu. Dan ik ga weer even. Ik ga weer danken voor mooie meisje. Bateren mooi meisje baten. We krijgen mooi meisje plek. En dan gaat plek nog weer. Ik ga bij toon. Dan, ik zit bij de buiten vandaag. Ik ga oude toon. Lekker bij boer. Waar vandaag. We gaan we nest doen nu. Dan, meneer Bessa, gaan we bij jou naartoe. Dan gaan niemand praten. Dan gaan we auto touw. Dan gaan één dag wekken horen. Dus zie, dat uit mijn kamer altijd dag molen naar de wekken. Zo, dan gaan we nest doen bij praten. Dan gaan we een touw bij wekken lang. Dan vandaag is wat verder worden nog weer. Dan vandaag gaan we lekker kijken. Ik heb nog mooi gemaakt ook. Dan zo wat we zo uit vandaag vakantie. Dan gaan we de pacht volgende nog weer. Dan gaan we stuur verder worden. Gaan we oma vandaan.